Deze keer hebben we in de takels hangen een elektrische vouwfiets van het merk Extract. Een collega van me zag hem als defect staan op Marktplaats voor €150. En hij had aan mij gevraagd, goh, wat denk je? Zou jij hem aan de praat kunnen krijgen? Wat ervan bekend is dat je tijdens het trappen de motor soms wel ondersteunt, soms niet. En daar gaan we dus naar op zoek. Wat is de oorzaak van het zo nu en dan wel en niet ondersteunen? In een vorige video, ook een vouwfiets, bleek het aan de remhendel te liggen. De draadjes die hier in de remhendel zorgen voor een onderbreking van de motor, die waren half afgebroken. En wat je hier ziet is wel heel opvallend. Er zitten tie rips om dit kabeltje in het handvat te duwen. Om hem zeg maar goed op de plek te houden. En dat is aan deze kant ook gedaan. Dus dit is misschien een aanwijzing. Maar goed, wat ook heel goed kan is de trapassensor. De trapassensor die zit daar. En ik weet niet of het te zien is, maar ik vind de afstand tot het magneetschijfje nogal groot. Dus ik denk dat we daar de grootste kans maken. Wat er verder is, ja, het is duidelijk een doe-het-zelf project geweest. En ja, wat ik hier zie, dat is ook, ja, dat is volgens mij geen originele accu meer. Oh, hier staat Gazelle. En er zit plakband omheen. En dit, wat is dit joh? Een zelfgemaakt oplaadpunt of zo. Oh, de accu paste er blijkbaar niet tussen, dus ze hebben hier de bagagedrager doorgezaagd. Eens kijken. Ja, hier ook. Ja. Oh ja, en dat zit dan weer vast met een tie rip. Oké, maar goed, laten we eerst eens even het probleem bevestigen. Is het inderdaad zo? Nou, even kijken of het lukt met één hand. Nou, ja. Hij begint. En hij stopt. En begint. Gaat weer even door. Weer niet. Nou. Oké. Dan ga ik kijken of ik gelijk had. Dus we gaan de trapassensor iets dichterbij brengen. Even kijken. Zo. Moet er niet tegenaan natuurlijk. Nou, dit is een... Dit zou beter moeten zijn. Eens even kijken. We gaan weer draaien aan de trapper. Nou. Kijk. Dat is een easy fix. Dat deel is in ieder geval geslaagd. Ja, dan ga ik verder wat dingen onderzoeken met betrekking tot de bekabeling. Hoe zit het met die accu? Kunnen we bagagedrager misschien weer in ere herstellen? Maar goed, in de basis is nu in ieder geval de motor weer normaal. Gaan we nu even wat andere issues bekijken, wat ook weer zo typisch is. Kijk, hier zit de controller in, maar die hangt niet recht. En waarom niet? Omdat er een veel te grote kettingkast op zit. Ik bedoel, ik kan het tandwiel zelfs aan de binnenkant van dit gat zien.
En kijk, als ik hem recht wil doen, dan komt hij dus hier er tegenaan. Dus ik denk dat ik even een klein hapje uit de beschermkast haal, zodat deze mooi recht kan zitten. Dan zit dat ook netjes. Oh ja, en ook iets bijzonders. Deze standaard, die werkt op zich goed om hem uit te klappen, maar inklappen dat lukte niet. Maar het is een heel simpel trucje. Het enige wat je hoeft te doen is deze aanraken en dan kun je hem zo terughalen. Maar als je hem zo denkt terug te halen, dat wil niet. Dus je moet eerst dat kan gewoon met je voet natuurlijk, een tik geven. Dan gaat hij aan de kant en klaar. Mooi systeem eigenlijk. Oké. We gaan eens even kijken naar hoe het zit met de controller, het bagagerek, de accu, bekabeling. Oké, ik heb even het boxje opengemaakt waar de controller in zit. En draad een beetje gecheckt. Het meeste lijkt in orde, alleen deze, ik weet niet of het te zien is, maar hier kun je het koper zien. Dat is niet goed, dat moeten we niet willen. Deze, die lijkt wel goed. Daar moeten we even wat aan doen. Verder, ik heb de accu ook even onderzocht. En die zien we hier. Er was heel veel lijm gebruikt in de randen. Maar goed, uiteindelijk is hij toch losgekomen. En ja, wat erin zit, het is een accu waar in ieder geval een BMS in lijkt te zitten. Dat is dit printplaatje. Ze hebben er allemaal zacht spul op geplakt. Alleen, ja, dat hebben ze niet ook aan de onderkant gedaan. Dus boven is hij gedempt en hij kan in ieder geval niet schudden in de behuizing. Ja, ik had onder ook een plaatje gedaan, maar goed. Duidelijk een hobbyproject. Maar in de basis lijkt het me wel te functioneren. Nou, de accu die kan er in elkaar gezet worden. En ik ga het dan met siliconenkit doen. Ik had nog wat over van het klussen bij mijn zoon. En dan moet hij weer zo goed als waterdicht zijn. Wat we verder nog moeten doen. Dit bagagerek waar de accu in hoort, ja, die was dus niet passend. En ze hebben er hier het frame doorgezaagd op 2 punten. Maar hij kan er helemaal niet ver genoeg ingeschoven worden. Dus ja, dit bagagerek, dat moeten we ook aanpassen. Gelukkig hebben we een goed lasapparaat en gaan we dat ook even zo maken dat de accu er echt fatsoenlijk in past. Inclusief de hoes die er omheen zat. Maar goed, zoals gezegd, siliconenkit. Je ziet hier de 3 fasen naar binnen gaan. En wat hebben ze nu gedaan? Die as, die zit eigenlijk met de opening naar boven. Dus iedere keer als er regenwater opkomt, loopt dat zo de as in, de motor in. Je moet dit vlakke deel moet gewoon 180 graden draaien en dan komt de draad van onderen. En dan drupt het water niet naar binnen. Dus ik ga het wiel dus, tenminste de as, 180 graden draaien. Volgens mij zit er genoeg lengte hier
in de bekabeling, dat je mooi een lusje van onderen krijgt. Dat als het dan water langs loopt, dat er hier het laagste punt is. En dan drupt het gewoon op de grond. Ik heb het wiel er even uitgehaald. En wat zie ik? Dit is een torsiering. Dat is wel belangrijk dat die erin zit. Alleen die is gebroken. Kijk. Dat is wel balen. Want ik heb wel een vervangende. Die had ik nog liggen van een ander project. Maar ja, die kan je niet over die stekker heen schuiven. Dat is jammer, hè? Maar goed, als er maar een torsiering op zit, die kan ik er wel afhalen. Omdat hij nu gebroken is, kan ik hem zo omhoog eraf tillen en hier eraf pakken. Deze, ja kijk, deze moer kan er wel af. En dan schuif ik die eroverheen. En dan zit de torsiering aan de andere zijde. Dus zo gaan we het dan toch oplossen. Dat er een goede torsiering op zit die niet gebroken is. Het wiel is weer gemonteerd, dit keer met de as in de juiste positie. Dus nu komt de draad aan de onderzijde eruit met een klein loopje en gaat dan omhoog. Verder, even zien, oh ja, de accu. Die ligt hier klaar. Die heb ik dus dichtgezet met siliconenkit. Kijk, het is niet mooi. Maar het gaat erom dat het zo goed als mogelijk waterdicht is. En er komt nog die hoes die er op de grond ligt, die komt er nog omheen. Het volgende wat moet gebeuren, dat is die bagagedrager die daar ligt. Eigenlijk de accuhouder. Die gaan we voorbereiden voor het laswerk, zodat die iets ruimer is. Alle voorbereidingen zijn getroffen. Alles is schoongeschuurd. Ik heb deze beugel, die was nog intact, die heb ik opengebogen. En iets langere poot gegeven en toen weer teruggebogen. Dus die kunnen we aan deze zijde er zo weer aan vastpikken. En deze, ja, ik heb dat nog nooit geprobeerd, maar die ga ik proberen daarop te lassen. Ik moet ze nog even net zo lang maken als deze. Hier zo. Dat ze wel even hoog worden, ongeveer. De eerste beugel, die zit vast. Nu komt een lastig stukje. En dat is namelijk deze. Die moet daar tegenaan. Dat wordt even een uitdaging. Maar ik denk dat we eerst deze vastzetten en dan die er tegenaan duwen en vastpikken. We gaan het proberen.
laswerk klaar. Nu nog alle lassen een beetje met een lamellenschijf glad maken. Even zwart spuiten. Bagagedrager klaar. Nou, de vouwfiets is bijna klaar. Ik heb het nieuwe accu bagagerek even netjes zwart gespoten. De accu, zoals je ziet, past er nu goed in. De hoes eromheen zorgt ervoor dat die klem komt te zitten. Ik ga hem nog wel ergens vastmaken, dat hij er niet zo naar achteren uit kan komen. En verder alle remmen afgesteld. Ook het voorwiel draait lekker soepel. De kettingkast zat met allemaal tie rips vast. Die zit hier nu met een beugel vast en hier ook met een beugel. Hier is ruimte gemaakt waardoor dit kastje nu recht zit. Er sleept niks meer aan. Dus nog eventjes de accu goed vastmaken. En dan is het tijd voor een proefrit. Ik moest de accu dus nog even vastzetten. Wat ik daarvoor gemaakt heb is van een stuk draadeind een beugel. Die past hier precies in de uitsparing die de accu heeft. Waardoor die niet meer naar achteren kan. Hij kan niet meer naar boven. En hij zit als een huis. Er rammelt ook niks. Dus dat zit met een paar van die nylon moeren vast. Even glad gemaakt, dat je er niet aan open haalt. Dus voor de accubevestiging is dat de oplossing geworden. Het moment is aangebroken. Proefrit. Let's go. Zo, ik ben weer terug van de proefrit. En hij fietst lekker. Geen rammeltjes. Het enige wat wel vervelend is, is de trapfrequentie. Het tandwiel aan de voorkant moet eigenlijk een stuk groter. En ik heb nog niet geteld hoeveel het er zijn, maar ik denk iets van 34 of 36, maar zo eentje, 50 tanden, dat maakt het al een stuk aangenamer om te fietsen, verwacht ik. Maar de enige die ik nu heb liggen is eentje met 2 bladen. En deze heeft een enkel blad aan de voorzijde.
Ja, dus ik moet even nadenken of ik deze erop ga zetten. Of dat we het zo laten. Ik bedoel, het is een fiets van €150. En je kan wel heel veel onderdelen gaan vervangen, want eigenlijk moet de achtercassette ook vervangen worden. En de ketting. En de derailleur. Maar ja, ik ga het wel even overleggen en dan gaan we kijken of we nog meer dingen gaan opknappen. Maar vooralsnog, prima fietsje.